Zo, dappere mensen. Waar komen jullie vandaan? Delft. Uit Delft? Wat is het avontuur? Wat heb je beleefd? We zijn 8 kilometer verkeerd gereden. Tegen de wind in. Ja, dat is wel een avontuur. Ja, had u de kaart niet goed gelezen? U bent de opa. Ik ben de opa, ja. En waarom deze vakantie? Ja, ik vond het wel leuk om met mijn kleinkinderen wat te doen. Zeg maar een klein weekje te gaan fietsen. We hebben vroeger ook met onze 2 dochters gedaan. En het leek me hartstikke leuk om dat nu weer te doen. En je bent gewoon lekker buiten de hele dag en je maakt eigenlijk alles mee. Alle weertypes, de natuur. Nee, je hebt eigenlijk altijd wel iets bijzonders onderweg. Waar gaat de reis naartoe? Makkum. Ja, mijn Dat zus, is ook de eindbestemming? Ja, daar is mijn zus, dus daar fietsen we naartoe. Wat vind je ervan? Leuk, maar wel een beetje pijnlijk. Een beetje? Pijnlijk. Pijnlijk. Want als je het nog niet hebt gedaan, dan is het heel vervelend. Wat doet pijn? Van alles. Spierpijn? Ook. Je fiets zegt ook zadelpijn. Zadelpijn? Ja. Oh, dat is heel vervelend, hè? Ja. Ik heb vroeger in Friesland gewoond, in Heerenveen. En mijn zus die woont in Franeker, dus wij komen hier heel vaak. Als de kinderen het huis uit gaan, dan gaan we terug. Ja. Die man wil ook wel terug. Ja, Die komt ook van Friesland? Of? en die komt uit Drenthe. Dus maar ook van het noorden. Nou, jullie wachten tot de kinderen de deur uit kunnen, want jullie willen niet dat ze nu nog verhuizen. Ja. Ja, en ik heb werk in Limburg, dus ja. Wat doet u? Ja. Ik werk bij gemeente, met ambtenaar. Ja. Een beetje een moeilijke tijd om je baan op te zeggen. Ja, nou dat zou me niet zo tegenhouden hoor. Maar de kinderen hebben het gewoon heel erg naar het zin en dus ze doen het goed op school. Dus ja, dat is wel een reden om te blijven. Wil je ook hard fietsen worden laten? Nee, want ik zit op voetbal. Ga je profvoetballer worden laten? Wil ik wel graag. Dan is dit al een leuk beginfilmpje, hè? Ja. Zeggen ze later van ja, vroeger was het al een doorzetter. Toen fietste hij zo over de afsluitdijk. Ja. Dus later zou je wel voetballer willen worden en wat nog meer? Eigenlijk niks. Alleen maar voetballen. Ja. Baal je ook van hoe Oranje het heeft gedaan? Nee, Nee? het is maar sport. Maar je kunt ook wel weer goed dingen relativeren. Ja.